Ik ben Lieke en ik ben hier ongeveer 4 jaar vrijwilliger. Ik draai bardiensten, maar daarnaast ook, zit ik ook bij de muntenbalie. En zit ik ook wel eens beneden om kaartjes te verkopen. En eigenlijk vind ik elke plek wel gewoon leuk. Beneden ben je de gastheer of vrouw. Want je doet iedereen welkom eten, je doet kaartjes verkopen, tickets scannen. En bij de muntenbalie doe je, ja, zoals ik denk, munten verkopen. Biertjes tappen, dat gaat steeds beter. In het begin is dat een beetje spannend. Ik heb echt zoveel slechte biertjes getapt. Maar ja, ik merk gewoon dat ik daar ook gewoon steeds beter in word. En daarnaast is het ook gewoon wanneer ik met iemand achter de bar sta en er staat een leuk bandje. Dan staan wij gewoon met steeds springen achter de bar gewoon lol aan het maken. Want daar is ook gewoon ruimte voor. Als je hier komt bij Studio Gons als vrijwilliger, dan kan je heel veel ontdekken. Hoe het werkt achter de bar. Je kan veel leren over bieren, want die schenken wij toch wel het meest. Maar je leert ook over gastvrijheid. Je leert ook over samenwerken. Ik leer het alles bij Speciaal Bierbar met mijn collega Rick. Hij gaat elke avond dat we hebben Speciaal Bar weer, proeven we biertjes. En dan doen we een soort of een rankje in om te weten. Als iemand komt en drinkt geen bier of heel weinig weer, welke biertje zou al gewoon het beste zijn. Ik ben daar onwijs enthousiast over. Ik vind het leuk om inkopen te doen. Ook dat heb ik een paar keer gedaan. En dat dergelijke dingen worden ook alleen maar aangemoedigd dat je dergelijke verantwoordelijkheden neemt. Sinds ik hier begonnen ben, heb ik een hoop over gastvrijheid geleerd. Daarnaast heb ik als teamleider mijn SVA-diploma kunnen halen. En ook geleerd over überhaupt alle horeca. Je werkt hier natuurlijk als vrijwilliger. Dat wil natuurlijk niet zeggen van joh, je doet het allemaal voor niks. Voor je werk krijg je uitbetaald in consumpties. Als je medewerker bent, kun je ook altijd gratis als bezoeker binnenkomen. Je kan het eigenlijk zo gek niet verzinnen. En we zijn naar je op zoek.